Om een Europese staat te krijgen moet je ergens beginnen met het eerste stap, de constitutie. De constitutie heeft een groot verschil tussen met een grondwet of met een grondgesetz of met een fundamentele wet. Dat is dat in feite over twee luiken heeft. Aan de ene kant een sociaal contract die de grote waarden, de grote principes weergeeft van de samenleving. En die is zeer belangrijk, vooral voor de militairen, voor de politiemannen, voor alle mensen die in staat zijn, in dienst staan voor de staat. En die risico's nemen. Die moeten morele krachten ontwikkelen. Zij moeten weten waarom zij hun leven riskeren, waarom zij zich engageren voor de algemene doelen. Dus moet men in een eerste stuk zeggen waarop een staat gebaseerd is. Voor de Verenigde Staten van Europa moeten we natuurlijk zeggen welke type federalisme wij wensen. En wij in de Europese Vereniging voor Defensie hebben we gekozen voor het coöperatief delen van de soevereiniteit tussen het Europees volk, de lidstaten en de regio's. Dat is gewoon copy-paste van de Zwitserse grondwet. In Duitsland bijvoorbeeld is er geen plaats voor het volk en ook niet voor de lidstaten. Alles werd hergroepeerd in 1949 op niveau van de Bund. En dat is een erfenis van het verleden van Duitsland, maar dat is voor ons van weinig belang. Het Zwitserse model is veel democratischer en dus veel beter en daarvoor hebben we voor hem gekozen. Wat betreft nu de Europese waarden, die werden goed omschreven in het Nice-verdrag en overgenomen na het Lissabon-verdrag in artikel 2 van het EU-verdrag. Die is goedgekeurd door 28 Europese landen, dus we zullen geen energie besteden aan het opnieuw op papier zetten. Dan kunnen we op basis van deze twee grote principes overgaan tot de verschillende artikels van de grondwet. En wees gerust, ik zal u niet embêteren met duizenden of honderden artikels. We hebben op het Amerikaans model willen ons beperken tot een kleine grondwet die door ieder Europese burger te begrijpen is. Dus we hebben ons beperkt tot 12 artikels. We hebben in artikel 1 verder de doelstellingen van de Europese Unie. Het is niet de Europese Unie, het is van de Europese Verenigde Staten van Europa. De handhaving van de vrede, veiligheid en defensie en de bescherming van de Europeanen, van hun belangen en van het natuurlijke milieu, volgende stap. We hebben ook gekozen voor een neutraal en onpartijdig staat, die burgers erkent, maar geen gemeenschap. Dit om de islamitische theorieën tegen te spreken. We scheiden de overheid van de filosofische en religieuze opvattingen en we verzekeren van de vrijheid van eredienst door gelovigen en de vrijheid om niet te geloven. En ook, niet onbelangrijk, de mogelijkheid voor bepaalde mensen van te veranderen van conceptie. Wat voor de islamitische fundamentalisten altijd een groot probleem is. Hoe is het? Volgende. We zijn voorstanders van de ontwikkeling van de Europese cultuur, die bestaat sinds Carolus de Magnus, Karel de Grote, maar die spijtig genoeg door de Europese Unie niet genoeg ondersteund werd. Jullie weten waarschijnlijk dat de Erasmus-programma, die een van de grootste troeven is van de Europese Unie, is niet conform met de verdragen en dat werd gefinancierd door begrotingskredieten bestemd aan het vergemakkelijken voor de jonge mensen om een baan te vinden.
dat dus totaal niets te maken met cultuur, maar dat is zeer, zeer fundamenteel voor de ontwikkeling van een Europese cultuur. Ja. We hebben ook symbolen nodig. Hè. De militairen zijn daar echt fans van. Vlaggen, symbolen, pins en weet ik wat. Dus we zouden natuurlijk de euro behouden. De 12 gouden sterren in een cirkel op een blauwe achtergrond. De ode aan de vreugde, zonder de tekst van Schiller te vergeten, wat niet het geval is voor de Europese Unie. Het motto blijft hetzelfde en de dag van Europa. Maar ik wil vooral de nadruk leggen op het feit dat wat de symbolen die Europa tot nu toe ontbreken zijn het staatshoofd, een sociaal contract en vooral de constitutie. Volgende slide. De artikel 3 brengt naar voren een aantal fundamentele principes, natuurlijk de verdeling van de soevereiniteit, de manier waarop het volk zijn soevereiniteit uitbrengt, namelijk door middel van verkiezing, van referendum en ook van stemming, zoals in Zwitserland. Je ziet, onze inspiratie is in feite vierdelig. We hebben sommige stukken gehaald uit de traditie, de Zwitserse traditie, sommige stukken uit de Duitse traditie, namelijk de verdeling van de taken tussen de Bund en de Länder, die veel beter is omschreven dan in Zwitserland bijvoorbeeld, maar ook voor sommige dingen uit de Amerikaanse traditie en wat betreft de politiek-militaire commandoketen uit de constitutie van de Franse Vijfde Republiek. Volgende punt. Wat betreft de rechten en plichten van de EU-burgers, dat is ook onontbeerlijk voor een constitutie natuurlijk. De problematiek van het gebruik der talen is ook zeer fundamenteel. Volgende stap, volgende slide. Dan de grote trekken van de uitvoerende macht. Daar is natuurlijk het Franse systeem naar voren gebracht, omdat het de beste is wat betreft een goede politico-militaire commandoketen met een zeer goede parlementaire controle, wat niet het geval is van bijvoorbeeld de Verenigde Staten van Europa, de Verenigde Staten van Amerika. U hebt vastgesteld in de loop van de jaren dat de Amerikaanse presidenten een beetje dictator zijn en doen naar hun zin, zonder dat congres en senaat echt een zege krijgen. En aan de andere kant, in Duitsland kan de regering bijna niets doen, omdat het parlement veel te veel gewicht heeft. Dus een goede evenwicht werd geconcipieerd door Charles de Gaulle. Volgende stap. De wetgevende macht, klassiek in een federale staat. Een gekozen parlement die het volk vertegenwoordigt en die zich meestal bezighoudt met interne zaken, begroting, de economie en sociaal, etc. En dan een senaat die de lidstaten vertegenwoordigt en die dus meer gericht is naar het buitenland en defensie. Volgende stap. De rechterlijke macht, die moet natuurlijk onafhankelijk zijn. Die moet de grote principes naleven die we in Europa al heel lang kennen. Dus we hebben daar niets nieuws uitgedokterd. Artikel 8 gaat om de internationale betrekkingen. Wel, die moeten kloppen met de waarden van Europa. Niet zoals bijvoorbeeld in Frankrijk, die de mensenrechten er naar voren brengt, maar zoals u weet zich niet goed gedraagt bijvoorbeeld in Algerije of in Rwanda, etc. Dus wij menen dat Europa moet consequent zijn. Artikel 9 slaat op defensie.
we moeten dus, zoals eerder gezegd, een marktenstructuur ontwikkelen die rekening houdt met het feit dat sinds deze eeuwen de lidstaten machten hebben die zouden moeten verder bestaan. En dus hebben de Verenigde Staten van Europa er een rol van aanvulling op wat reeds bestaat. Volgende stap. Artikel 10, een beetje te snel. Artikel 10 slaat op binnenlandse economische, sociale en milieuaangelegenheden. Ik ga niet te ver in detail gaan, maar wat belangrijk is, zijn bijvoorbeeld de maatregelen ten gunste van de defensie-industrie, die onontbeerlijk is voor onze cyberveiligheid en ook voor de uitrusting van onze eigen strijdkrachten. Volgende stap. Het gaat over overheidsfinanciën en begroting. Die voorziet in een rekenkamer. En de regels die daarin staan zijn natuurlijk onontbeerlijk. Voordien heeft men een aantal artikels die de grote trekken van de Europese politiek naar voren brengen. Men moet ook de overeenkomstige middelen daarvoor hebben. En niet zoals vandaag in de Europese Unie. De commissie is belast met een aantal politieken, maar het zijn de lidstaten die beslissen over de budgetten. Dat maakt het systeem niet werkbaar. Artikel 12 en laatste slaat op de inwerkingtreding van de constitutie en van de basiswet, de grondwet. Dus daardoor het verschil in de keuze van de woorden. En het grote verschil is dat de constitutie beperkt is qua omvang en moeilijk is om te veranderen, terwijl de basiswet veel meer gedetailleerd is en gemakkelijker is om te wijzigen. Minder gemakkelijk dan een gewone wet, maar toch gemakkelijker dan de constitutie. Dat is het, mijn beste vrienden, en ik kan besluiten dat wij hebben dat echt nodig. Als we zien hoe de toestand verslechterd is sinds de val van de Berlijnse muur, is het hoog tijd dat Europa soeverein en onafhankelijk wordt. Dat ze een geloofwaardige partner wordt in de NAVO. Dat ze haar eigen regering, haar eigen verdedigingsstrategie en militaire capaciteit zou hebben om onze beschaving en onze economische macht waar te maken. Volgende stap. In feite wat wij zouden moeten doen als burgers, ik werk daaraan, maar we zouden meer mensen aan boord krijgen van de Europese Vereniging voor Defensie. We zouden onze regeerders moeten overtuigen dat ze het subsidiariteitsbeginsel moeten toepassen en alleen problemen aanpakken die zij weten op te lossen. De COVID-19-crisis of pandemie heeft ons bewezen dat zij dat niet kunnen. En dus hoop ik dat de huidige, opinieverandering, dat de vele mensen die gekant zijn tegen de politici die hun onbekwaamheid naar voren hebben gebracht, dat deze opinie zich ook zal buigen op andere domeinen, dat volksgezondheid, maar ook op het gebied van klimaat, van defensie, van veiligheid, van migratie, zouden we een ander systeem naar voren moeten brengen. Dat is waaraan wij werken en ik hoop op een grotere steun te kunnen krijgen. Voilà. Dus een aantal sleutelbevoegdheden zouden moeten overgebracht worden tot de Verenigde Staten van Europa. En dat is dus het doel van een internationale vereniging zonder winstoogmerk. Ik dank jullie van harte voor uw uitnodiging en voor uw aandacht. En als jullie meer willen weten, is mijn boek beschikbaar in Frans, Engels en ook in het Nederlands.
en is verkrijgbaar via de website van de Europese Vereniging van Defensie en ook via een boekhandel in Brussel. Ik ben uiteraard bereid om alle vragen te beantwoorden.